Job, wat is Golden Sports? Ja, Golden Sports is een programma dat al landelijk draait op meer dan 50 plekken in Nederland. Ja, dat willen we hier in Perelmaas ook gaan implementeren eigenlijk. Het is een programma voor bewegen, sporten voor mensen van 65 jaar of ouder. En je zegt sporten, is het dan een specifieke sport of doen jullie van alles wat? Nee, we willen eigenlijk vooral het concept is buitengericht. Dus echt alle trainingen willen we zoveel mogelijk buiten doen. Of het nu geen weer of heel mooi weer is. Maar we willen eigenlijk allerlei attributen gebruiken zoals we hier ook hebben liggen. En iedere training anders maken. Dus het concept is eigenlijk dat iedere training een beetje op dezelfde opbouw is gericht. Alleen iedere training vullen we anders in. Dus de ene keer gaan we wat meer met kracht aan de slag. De andere keer gaan we meer wat uithoudingsvermogen aan de slag. Daarna weer wat meer met ledigheid. Allerlei aspecten die we willen trainen eigenlijk. Ja, ik ben Leon de Wit. Ik ben 70, dus ik behoor geloof ik tot de doelgroep. En ja, ik ben gepensioneerd. Daar geniet ik nu van. En een van die dingen waar ik wel van geniet is bewegen en sporten. Ik heb in 20 jaar gefietst en ik fiets nog best regelmatig. Ik heb heel vroeger gewaterpolo'd en gelopen. Dus ik heb wel een beetje een sportachtergrond voor mezelf. En ik ben het trainen gaan ontdekken, anderen trainen. Dat vind ik fantastisch om mensen mee te laten bewegen en mensen te stimuleren en zich te laten ontwikkelen. Kun je heel kort schetsen wat voor jou als trainer dan het verschil is tussen jongeren en ouderen om te trainen? Wat heb je geleerd in de opleiding? Nou, wat ik heel goed geleerd heb is dat ouderen, dat is de overeenkomst met jongeren, net zo graag willen bewegen en sporten. Alleen ja, als je ouder bent dan is al heel wat gebeurd in je leven. En dan kan het wel zijn dat je een tijdje niet gesport hebt. Maar dat je dat weer wil gaan doen. Of dat je tot de ontdekking komt op latere leeftijd. Hé, dat bewegen dat is misschien toch wel wat. Laat ik dat maar eens gaan doen. En dan is de drempel vaak hoger dan wanneer je 8 of 10 of 12 of 14 bent. Dus wij willen graag mensen helpen om in beweging te komen, letterlijk en figuurlijk. En daarvoor heb je maar iets andere benadering nodig dan bij jonge kinderen en bij pubers. Mensen die nou nooit gesport hebben, kunnen die hier ook aan meedoen? Ja, zeker. Eigenlijk is het voor iedereen. Iedereen boven de 65 jaar en ouder. Iemand die nog lichamelijk heel fit is, maar ook voor iemand die lichamelijke beperkingen heeft. Het kan allemaal. Wij zorgen als trainers dat het voor iedereen toegankelijk is en dat we gaan differentiëren en iedereen op zijn eigen niveau kan trainen. En wat maakt het concept of dit sportuurtje nou anders dan andere sporten? Ja, sowieso al de buitenlucht. Dus je ziet heel veel sportactiviteiten die binnen zijn. Nou, dat willen wij sowieso in de buitenlucht veelal gaan doen. Veel gebruik van materialen, allerlei attributen. Leuk maken door middel van wat spelvormen erin te brengen. Het samen zijn, dat zijn de belangrijkste dingen die we daarin toe willen passen. En het is voor iedereen toepasbaar, dus het is, iedereen kan komen eigenlijk. Ja, wij streven ernaar om bijna het hele jaar rond op de maandagochtend om 9:30 hier in het Pierspark tegenover de sporthal bij de ontmoeting, het sportcafé De Ontmoeting, om daar te beginnen te sporten. Dan gaan we een uur sporten. Dat duurt echt een uur. En daarna willen we heel graag met z'n allen, dat is een belangrijk aspect van buiten bewegen, ook voor ouderen, zeker voor ouderen, samen even bijpraten met een kop koffie of een kop thee.